We zeggen dan altijd een Hollandse loften, maar ik zeg dan Friese loften. En zo'n speeltje weet je ik maar een helderblauwe boppenloft. En dat betekent dus een koude boppenloft, maar ik prachtige wolkenpartijen. En hier en daar gang nog wat buien en buikens om. En dan is het wel wat jestig, maar dan is het nog net echte jest. Die echte jest komt denk ik in het weekend. Joen en vannacht. Nog altijd een kans op een paar buien en buikens. In het watergebied misschien nog wel een kans op tonger. En de buienkans is ik wat groter om die zomaar heen. Op het verste loon, meest droeg, opklarings en een temperatuur tussen de 8 en de 11 graden. In het kust en in het watergebied 12 en 14 graden. En de wind noord-noordwest die is matig of vrij krachtig. En die kan eerst nog eens even wat sterker wezen in het kustgebied. Maar die wind houdt hem dus del. Monodag. Een dag met regelmatig zinnen, meest droege perioden, een enkele bui of een buiken nog. En verder een temperatuur om bij de 18 graden heen. En dan de wind, die komt morgen uit het noordwesten en het noorden waai, staat er gewoon wat meer noordwest-ontwest. En die zal zwak of matig wezen, dus is de wind net al te sterk. In de joentijd, in de nacht is het nog droeg en dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Vreed, het wordt een dag maar eerst nog wel even zinnen. Ja, daar ben ik nog aardig positief voor. Let op het dag het rijnwetter, of rein of lichte rein. En hoe daar zijn 18 of 19 graden. Op sneeuw en sneeuw betekent rein, die 2 dagen kan ik in één keer nemen. De droege perioden binnen de rik, flinke droege perioden. Vooral hoe daar het meeste wetter valt in de joentijd en in de nachten. En de temperaturen zouden bij de 18 of 19 graden in. Ja, de wind zet ik weer wat meer aan. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het haast jestige waarsje.